naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista. Fools. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Welkom bij Barikop Lyrica. Ik is Geista Black. Hier react dus op Oose mensen music. Welkom als het jouw eerste keer is. Welkom terug als je al reeds was. Nee, welkom back. Nee. Als je nog eens subscribe bent, please feel free to subscribe. En onze pad naar 8000 subscribers toe. Dank je voor die mensen wat al subscriben. And thank you to you als je gaan subscribe. Nee. Please leave a like in a comment. Nee. And tell me what you think about this. Reaction of je track. Nee. Right. Dan kan we zien waar we gaan het van nou daarbij uitkomen. Nee. Jullie weten met Radio Eerste Rivier. Hele dag, elke dag Radio Eerste Rivier met radiostatie. Online radiostatie. Meer dan 1 miljoen mensen luisteren per dag naar Radio Eerste Rivier. Maar zij waren maar zo tiny. Zij waren reactions. En dan gaat je react op mijn song. Wat een react op mijn song. Ik heb de song veel iemand te react. Ja, rappers maken me ziek mee bro. Die reaction gaat voor jou niks baat. You need to have your music on the radio. Wat waren die? Vandaag react ons op Matthew Joyner, M. Joyner featuring Master Max. Hij is nog Mad Max in Mastermind. Grabouwkatten. En hij is een Friedenberg kat. Ons weet maar zo die Boogeyman. In Master Max. Ik heb nog een dag gereact op het track van Master Max. Samen die 12. En hier is die mannen 4. En op het ding track zijn naam is. Wat is die song zijn naam? Ik weet. Praat van mij. Oh, volle film bij Giga. Nee. Ik weet dat er komen in muziekvideo's. Giga is een top dog. Top dog als er komen in muziekvideo's. Right. M. Joyner featuring Master Max. Praat van mij. Yeah. Oké, nou, die is nou moeilijk om te figure. Is die nou interpolation? Of is die een sample van PIMP 50 Cent? Sjoe. Het klinkt meestal als een interpolation. Een sample is direct. Sample van het directe ding vat van het in het loop en een track. Een interpolation is wanneer het ding vat. Similar klinkt. Wat is ja het ding? Ze maken het oor, maar dat klinkt nog altijd hetzelfde. Dink is een interpolation. Maar jullie kan mij jaap. Die zegt, gakkie, ik weet je, kijk. Nee. Oh yes. Als je die intro kijkt van die reactions, aan mijn reactions, die intro, die beat waar hij speelt terwijl ik praat, ne, gaat je horen, hij speelt een beat, hij zegt, die zegt, gakkie zijn beat. En dan als je van, mijn naam is Geista, dat is Giga, ne, eens Giga wat die muziekvideo's kiet, hij doet gevaarlijk met muziekvideo's. But anyway. Ze kan me wat ook praten van mij. En als ik kom, dan zal ik jou wijzen. Ik is die goed, ze kan me niet strijden. En als ik kom, dan zal ze verdwijnen. Ik denk van hom is, nee. Ik denk is Mastermind. Ik denk hij is Mastermind. Is dit, hij Night Dog vibe. Hij Night Dog vibes. Ik zal hem like voor hem te horen met andere artists waar hij die hooks doen zoals de way je het hier doet. Nou, you know what I mean? Stand alone. First sing. Zoals hij daar zing, maar anyway. Ik is die goed, ze hij is maar net ik. kan me niet strijden. En als ik kom, dan zal ze verdwijnen. Ze kan me wat ook praten van mij. En als ik kom, dan zal ik jou wijzen. Ze kan wat praten van mij. Als ik kom, dan zal ik jou wijzen, ne? Ik is die God. Die staan in boogie is gaggies aan mij. Oké. En als ik kom, dan gaan ze verdwijnen. Oké, ze gaan verdwijnen. Hij zegt samen van, ze kan maar wat praten van mij. Nou. Ze kan maar wat praten van mij. Maar als ik kom, dan gaan ze jou wijzen. Nou. Iets zoals die. Ik is die goed, ik doe het toe blind. Wijs ik jou, ik spik en ik vat die game af van no time. Blind. Rippers maak je jelly, die jongens, ik ga het die klein. Jullie rappers maken gejaagd in elkaar die klein. Bokas niggas. Yo, ik spik en ik vat die game. Nou, Giga. Kijk nou weer voor Giga nou weer. Kom Giga nou weer met die visual, met die effects nou weer. Hij zal net Giga is, mijn bro. Volle films bij Giga.
Nou, hij noemt zijn muziekvideo's voor de volle film genoemd. Ja, ik is die goot, ik doe het toeplein. Wees ik jou, ik spik en Ga je doeplein explain niet. ik vat die game af van no time. Rippers maak je gelly, die jongens, ik gaat het die klein. Pjel ik gewoon van kop en dan wees ik kom ik de zizak. Ja, wees ik om salut en toen wees ik kom ik de skina. Stippers de rabo en toen trees er iets vanilla. Sprong ik in mijn villa, jello zo op. Die man het al zo op. Maar dan mijn mond toe. Als met u zijn enkel die video gaat. Laat ik maar mijn pik op. Stippers de rabo en toen trees er iets vanilla. Sprong ik in mijn villa, jello zo op voor boela. Patron. En nog een kappel niggas. Zat er zo het telly, nou praat ik van 6 figures. Big money, big bags en big digits. Hoe kan ze comparen in zijn vita, nou ze zijn niggas. Nike pak, ze wat zijn in bad bitches. En dan weet je waar toch aan die mensen nou. Comparen in zijn vita, nou ze zijn niggas. Nike pak, ze wat zijn in bad bitches. Was, nou gaat hij wat ook praat nou van mij. Dan zal ik jou als ik stop, ik zal in no change. Ik heb dit money wat al op in mijn prijs. Als hij mij krijgt, dan zal ik jou wijs. Ja, ze kan maar wat ook praten van mij. En als ik kom, dan zal ik jou wijs. Ik is die goot, ze kan mij niet strijden. En als ik kom, dan zal ze verdwijnen. Ze kan maar wat ook praten van mij. En als ik kom, dan zal ik jou wijs. Die stam in boogie is gagi samba. Ja, En als ik kom, dan gaan ze verdwijnen. ja, dus voor die hoedbroekjes van de ghetto. Hier zo kappelen je kop af, wat zie jou die nikko. Kijk, als je kappen je kop af, ne? Als je jou die nek hou. Dan zij steek. Je denkt je oh, hè? Je kop wordt afgekapt. En je kop afgekapt wordt wat blij oor. Die nek. Ons vang wat hij zegt. Dus voor die hoedbroekjes van de ghetto. Hier zo kappelen je kop af, wat zie jou die nikko. Hier zo wordt konings gebind, dus goed zo zie je dan zeker. Ik is naam. Scoor tussen Eden. Eden Zeko wordt gespeeld van Manchester City. En wat is hij? Manager naam met die groene oor? Mario something. Oh, hij is nogal lief als hij zei sokker reference. Koopame, het gaan mensen al. Had tegen mensen al of Koopame, Eden Zeko. Wie is je aan hier tegen mensen? But anyway, hij zal altijd een sokkermannetje indruk. Ik zie dit voor die talen. Ik weet niet voor die talen en niet. Of Dominic Solanke niet. Kappelen je kop af, wat zie jou die nikko. Hier zo wordt konings gebind, dus goed zo zie je dan zeker. Ik is number one, zo ik kan moeder zitten op je mippo. Oké, is vang. Zie je het nou zelf. Eden Zeko heeft gespeeld van Manchester City. Ik denk 2011. Dat is voor Pep. Nee, hij heeft gespeeld van Manchester City. Die zit dus in Man City op je map naar nummer 1. Oké, Man City was verlangd dit, maar Man City nummer 1. Oké, was vang wat hij zei met die Joina. Eden Zeko, Bosnië en Herzegovina. Ja, hij is een Bosnian player. Anyway. Konings gebind, dus goed zo zie je dan zeker. Ik is number one, zo ik kan moeder zitten op je mippo. Jelle is net nou warm en weg net oh. Die kip wat ik los, dat mijn naam en jouw plik ik oh. Die kip wat ik los. Als ik een kip gelost, mijn naam wordt geëkko in jouw plikken. Boys van de straat, ik hou het thuis zo zo vol. Zet op dat boek. Ik los dat mijn naam en jouw plik ik oh. Die voice van de straat, ik hou het thuis zo zo vol. Zet op dat boek. Oh, ik hou het huis zo vol zitten. Jelle mannen, weet je wat falsetto? Falsetto is wanneer ze hoog zingen. Ne? Wie zong nou falsetto? Want je kan niet verstaan wat ik zeg als ik zeg wie zong falsetto. Maar hij mannen wat die hoeën te gaan halen. Wie zong falsetto? Oké, maar met hij is kwaai. Zo houden de huis is falsetto. Falsetto is een voice. Ik krijg alto soprano. Ik krijg baritone. Hij is niet hoe nou te. Maar falsetto is hij danstemmetje. Wie zong nou als je van make sure luister op This Woman's Work, ik had je wel zing falsetto in dan Earth, Wind and Fire, bra, rasing van Earth, Wind and Fire, hij zingt de falsetto voice, ne? Die zijn nog Philip Bailey bij Earth, Wind and Fire, hij is falsetto, die danstem. Die. Wat ik los dat mijn naam en jouw plik ik oh. Die voice van de straat, ik hou het thuis zo zo vol. Zet op dat boekje min zijn naam en die nacht en dat zij ziek joh. Ze denkt maar net dat deze rhymes mij remind ik joh. Ze gaat nog denken dat ze survive, maar fly high met joh. Ik slaat voor jou in en die klok en die time make your master makes en zo in het drive by boep een tricycle. Hoe kan ze op drive-by poem met een tricycle, bro?
So ons gaan actually stadig kom bedryf by hoop jou. Yen in die klok en die time make your master makes en join a drive by boep a tricycle. Ja, ze kan maar wat ook praten van mij. En als ik kom, dan zal ik je wijs. Ik is die goed, ze kan me niet strijden. En als ik kom, dan zal ze verdwijnen. Ze kan maar wat ook praten van mij. En als ik kom, dan zal ik je wijs. Die staat met boeien, kijk eens aan mij. En als ik kom, dan gaan ze Bitches verdwijnen. master mix, de boogie man is big, je naam is Midmix. Dan zeg je Hulle al drie die uniek stemmen wie sy. Al drie van hulle. Gaan ze bitches verdwijnen. master mix, de boogie man is big, je naam is Midmix. Dan zeg je soos laatste trick, zij van ons kaal trick. Zij kan mij nakolik, jylle is wijs. Okay. As hy ek daar in die Ooskap die dog, né? Damien Richardson. Wat 'n stukkie gevat het van die wat hy kon omdat die Ooskaapse Afrikaans te verander oos en dan sê hy praat hy kan my naat kollega. Waar hulle op Kaba, sy van die Kaba stukkie. Nou naat kollega, sy kan my gat kolleg chick. Dis wat hy actually sê. Nou hy bedoel verstaan hy dit. Hy sê shout out Damien. Die dog. Wat die man sê, you can kiss my ass, you can lick my ass. Dis wat hy probeer sê, jy kan my gat kolleg sê. Staan jy kan my ko subat. Dis wat hy actually sê, man. You need to understand the slang before you interpret it. Dan zeg je soos laatste trick, zij van ons kaal trick. Zij kan mij nakolik, jylle is wijs wat ik kan dalen. Als ik kom master, hulle sê niet niks. Zij wil net soevies, ik vraag hoe hulle sê, zij wil net ja boevies. Ik sê so, hulle sê, zij wil net hij doet wies. Ik sê, o jylle weet, jylle kom nie so nie. Ik prik die beat op en dan voel ik is nie genoegie. Ik is nog die, oh nee, ik is nog die, is aboe nie. En zij kan maar slaap op mij, ik zal nie snoezie. Koos ik pak die trappen, ik zoek misschien nog een boostie. Na joos! Hy het nooit gevloek soos hy aan die einde van 'n trekkie. In sy versie. Dit is wat Joyner altyd doen. Joyner is altyd nice. Nou het Joyner dit gedoen. Met die Joyner is 'n bad influence my bro. Wat ek nou gaan sê is 'n bad influence, nee. Okay, ek ken nie van met die Joyner regtig, want hy's 'n bad influence want hy vloek die man nou aan die einde van sy Die artwork is soos die. Nice. Ouwens, my Zuzu my bro man. Ag, sorry, naai ouwens man. Dit is diep teleurgesteld. Ik zal nie snoezie, koos ik pak die trappen, ik zoek misschien nog een boostie. Na joos! Giga. Ze kan maar wat ook praten van mij. En als ik kom, dan zal ik je wijs. Ik is die goed, ze kan me niet strijden. En als ik kom, dan zal ze verdwijnen. Ze kan maar wat ook praten van mij. En als ik kom, dan zal ik je wijs. Die staat mijn boekje is gaakjes aan mij. En als ik kom, dan gaan ze verdwijnen. Kwai video by the way wat Giga. Oi. Kwai video wat Giga geskiet het by the way. Nou. So hy man sê dis die een as die laaste trekkie. Hy's wat Made Mix gesê het daarna. Mastermind. Ek bly confused raak. Maar anyway, hy het julle feature Made Mix, Master Mix en Matthew Joyner. Doe wat hy doen. En al die broers se songs gaan 10,000 en up, nee. 10,000 en up. Ja. Let me know what you think about that one, eh. En shout out aan Matthew Joyner wat hy gevloek het in die trekkie. Ek is baie trots op jou neef. Daar sit vir dit, by die kop dat ek 'n keisterplek. Daar reaction op M Joyner featuring Master Max. Praat van my, né? Volle film by Giga. Stay black.